De laatste week van de zomervakantie wordt in Wansum kindervakantiewerk georganiseerd. Met als thema 1 en 2 worden 4 dagen ingevuld met leuke activiteiten voor de jeugd. Dit is voor alle kinderen vanaf groep 3 tot en met groep 8 van Wansum en Meerlo en Gijsteren. We hebben nu dit jaar ongeveer 130 kinderen en dit is de 44e editie. Wij organiseren dit van dinsdag tot en met vrijdag. En verschillende thema's, verschillende dagen. Nou, de dinsdag dan mogen ze hutten bouwen. Dus als ze de groepen hebben gemaakt, dan gaan ze beginnen met de hutten. De woensdag hebben ze een hele bosdag. Dus dan gaan ze het bos in, hebben ze een route met een vlot en andere leuke spellen. En vandaag de sport- en de spellendag. En dan morgen weer de afsluitende dag. We hebben echt een leuke club en veel groepen. We hebben dit jaar ook echt veel vrijwilligers, dus dat is echt super fijn. En dat mengt zich allemaal ook onder die dorpen onderling, dus echt een hele leuke groep hebben wij. Bij heel veel organisaties is dat juist een probleem, bij jullie niet? Gelukkig niet. Ja, de jeugd is enthousiast om mee te doen, de ouders die willen heel graag meehelpen. Dus we zijn super tevreden en super blij dat iedereen wil meehelpen. Want je zei net, we hebben nu meer groepen. Ja, vorig jaar hadden we 10 groepen. En het is zelfs zo dat we dit jaar naar 12 groepen konden. Dus super. Ja, afgelopen dinsdag was het even penibel hè, met de storm. Hebben jullie het overleefd? We hebben het zeker overleefd. De kinderen hebben echt stevige hutten gebouwd met een palletdorp. Dus complimenten aan alle kinderen en de leiding. Maar alles is goed gekomen. Ja, zaten jullie eventjes in zak en as? Klein beetje wel, want we waren druk bezig met de bosdag opbouwen. Dus we hebben helaas 1 spel niet kunnen doen, maar gelukkig genoeg andere spellen. Het vergt natuurlijk enorme voorbereiding. Ja, zeker. Wij beginnen januari, februari al met de eerste voorbereidingen. Met name het bestuur, we zijn ongeveer met 10 personen. En onderling verdelen wij ons in groepjes en dan organiseren wij de verschillende dagen. Ja, dan gedurende het jaar valt alles steeds meer op zijn plek. Er komt een stukje sponsoring bij kijken. We hebben dit jaar een hele nieuwe keuken gebouwd. Dus dat zijn allemaal voorbereidingen die we in de eerste maanden van het jaar doen. Om te zorgen dat we hier de hele week goed kunnen draaien. Dat zien heel veel mensen niet, maar achter de schermen zijn we echt heel lang en heel druk bezig met de voorbereidingen. En ja, eigenlijk we hebben niks te klagen. Naast het bestuur hebben we nog heel veel vrijwilligers die nog extra handen vrij willen maken. Dus super. Wat is de kracht van het evenement? Dat we het echt met z'n allen samen doen. En dit is echt een stukje herinneringen bouwen. Ik deed zelf vroeger als kind al mee. En het is leuk dat je dat nu aan de kinderen die nu op de basisschool zitten weer mee kunt geven. Dat het echt een leuke afsluiting van je schoolvakantie voordat het schooljaar weer begint.